werd hier verschrikkelijk blind van. Ik krijg een heel goed zin. Maar het komt omdat ik verschrikkelijk hard van naïeve schilderkunst. Ja. En dit is helemaal klopt in naïeve schilderkunst. Het heeft niks voorspelbaars. Het is helemaal uit de sieren schilderen. En het heeft natuurlijk wat stripachtigs. Ja. Maar het is meer dan dat. Het is gewoon, nou ja. Het is, maar Ruud Wiesme heb ik dat en daar heb ik blind van. Dan denk ik, oh, het is zo puur. Dit pakt me net. Ik ben je net zo... Toen ik de oude zeg, wie ik weer wel fascineerd door het beeld en de compositie en wat er gebeurt, zeg maar ook niet echt zo, denk ik, nou, het is qua schilder, dingetjes, denk ik, ja. Ik heb precies hetzelfde. Ik vind qua onderwerpen, als je dit doet, daar kan ik van alles bij voelen, maar dan wil je daar helemaal in raken. Dan wil je echt... Dan wil je helemaal overweldigend raken. Dat zit er wat best. Het magische is er net magisch genoeg. Nee, het blijft een beetje alsof je naar een afbeelding kijkt. Het krijgt weinig diepte. Hier word ik wel heel enthousiast van. Wel. Ja, het formaat. En gewoon wat het is. Je gaat echt nadenken van, nou, is het een lito, is het een foto? Is het een foto van iets wat geschilderd is weer? Of hoe is het gemaakt? Ja, jij wil meer weten. Ja. En meer zien en dat is goed. Ja, het is gewoon een mooi beeld. Het is magisch, wat oren magisch, niet de rotonde spanning op. Het is ook een beetje haast magisch, maar het is wel heel intrigerend. Ja. Het is iets wat je er nooit ziet. Ik heb nog nooit gezien. Het is tegen origineel. Ja, absoluut. Toen ik op outbeelding zeg, in Glitz, toen ben ik wel heel enthousiast. En vooral door de toets. Ja. Maar als ik door de toets, dan ben ik er iets minder enthousiast door. Ja. Het is heel erg expressionistisch. Het wordt heel vlak, hè? Ja. Terwijl het wel mooi aangevangen is. Ik vind hiervoor, dat vind ik mooi gedaan. Die kleuren zijn goed. Voor mij is het heel erg een twijfel, hoor. Degene die dit maakt, zou ik willen uitdagen van kom los van de voorbeelden. Ga helemaal je eigen ding doen. Ja, maar dit is een beetje de kunst, denk ik, die het inhoud in hem had. Dus dat zit ik houden. Ja. Wanneer de inhoud is wel een origineel is, net echt. Maar het is wel, de ambacht, beheerst het ambacht. Ja. Beheerst. Er zit wel wat in. Vind ik ook. Er zit wel wat in het ding. Het intrigeert me wel. Alhoewel het net was zij helemaal originele gezicht van dit. Kijk, het van me dat hebben, dat is iets waar je niet zo vaak jongen of wellicht nog nooit jong hebben. En dit hebben we. Heb ik ons jaren jong. Maar toch, ik moet er nog wel even iets langer in schenden. Nee, maar ik vind ook als iemand vaak zo beheerst, dan moet je in ieder geval praten, zeg maar. Het klopt helemaal. En al die vogels bij elkaar, die pielks, alles was Sjoost en Skries en een wilster. Dus ik ben hier wilster, je klopt te wezen. Maar toch vind ik het verschrikkelijk leuk. Wat mij betreft een twijfel. Ik deel het wel. Ja? En ik vind dat omklappen van dat perspectief vind ik ook heel leuk. Wat bedoel je? Nou, dat je kijkt er hierboven en dan daar kijk je ineens tegenaan. Dus, en dat loopt heel geleidelijk in elkaar over. Dus je weet niet waar het gebeurt. Die in de snip? Als ik deze vergelijk bijvoorbeeld met die, dan heeft die meer in hem. Ja, vind ik ook. Dan deze, ja. Nog meer? Ja, vind ik ook. Ja, ik vind het wel... Het is het figuratieve, maar het is redelijk braaf. Maar er zit ik wel die onaanwerke kanten minder braaf in. Het beheerst het vak ik wel. En dat maakt het wat spannend. Het is mij nog wel een twijfel. Dit heb ik al vaker jong en al vaker en beter, zeg maar. Ja, ik vind het toch wel. Maar ik heb wel zoiets... Ik deel jouw mening. Ik heb het ook vaker gezien. En toch blijf ik er wel met plezier naar kijken. Gewoon omdat het wel heel mooi geschilderd is. Mm-hmm. En ik vind dit ook wel mooi, hè? Die andere lagen erop. Ik heb toch wel zoiets van... Vanaf hier omhoog word ik er blij van. En vanaf daar naar beneden word ik er niet zo blij van. Ik heb het ook zo. Ik weet van de onderkant wel... dat mooie strak alleen naar boven is het... mij te strak, maar in die landschapskunst. Ik kan wel sterker twijfel. Dit is mij het is spannend. Het is figuratief, maar het is leuk. Maar het pakt me net en dus het skip maar er zit niks van mij aan zien of niks wat mij echt boterrekkert. Ja. Het is te voorspelbaar.
Ja, ik weet het net. Ik vind het wel leuk dat het zo butst is. Of dat het er zo terug werkt. Uitzocht in de eerste. Alsof het opbracht is en weer oude is. Maar het is wel echt alleen maar... De snier, ja. Ja, dat spreekt me wel aan. De manier van werken. Maar ik denk... Dit soort dingen, dit bloedt heel vlak. Ja, dit vind ik wel een intrigerend ding. Ja, ik word hier heel vrolijk van. Ik kan er wel misschien niet bedoeld is om vrolijk van te worden. Nee, maar ik vind het echt... een goed ding. Ja, Het pakt mij net minder, hè? Intrigeert me mateloos. Het pakt mij minder. Ik vind hem heel goed. Ik heb echt zoiets van... ik blijf hier naar kijken. Ik blijf echt... Het pakt hij net of nee, het pakt mij net. Nee, ik weet er dus het deel van blied. Dan hoef ik net altijd blied van te worden. Nee. Maar het interageert me ik net. Nee, dat heb ik ook. Nee. Dus... maar van mij mag hij door. Maar als jij je aarzeling hebt, zeg ik heb gewoon twijfel. ik wil er even hoe hebben. Okay. Ja? Oké.